Hello? Is anybody there? Hello? Hello? Is anybody there? Hello? Wit. Gedoodverfde ruimtes. Waar niemand je kan horen schreeuwen. Mijn adembenemend wordt gezien als adembenemend entertainment. In een arena als wie ik ben versus hoe ik word gezien. Gehackte lichaamsdelen bijeengesprokkeld uit verschillende werelden. Met bloedbanen als sluiproutes van versleutelde realiteiten. En het gewicht van intergenerationeel leed in elke beweging. In elke beweging kruipt de pijn in mijn wortels, groeit uit tot een Stockholm-syndroom en word ik een gemuteerde laadbloeier in een monocultuur van bloed en bodem. What is arts in the end? What is black art? Does it have to negotiate with the white gaze? Garton calme. Garton calme. J'apprends à garder mon calme comme mécanisme de survie, malgré la fureur cachée, ondanks die onderhuidse woede, komt de uitbarsting niet vandaag. Il est trop tard ou trop tôt. Astella, une expérience du temps qui m'intéresse pas. Ik ben, was en zal zijn in een zee van tijd. Et des tempêtes dans chaque cellule de mon corps, des nuages de chagrin qui traversent l'espace-temps, un mélange du continent avec le son et les océans. Créolisation. Kleur pecht om te overleven. What do you mean? In het multidimensionale. In de kubus van het zogenaamde neutrale. Het huis van verborgen kadavers, het banale kwade, het repertoire van westerse hegemonie. Geframed, opgehangen, tentoongesteld, gelauwerd. Reproductie na reproductie van waanvoorstellingen. Met performances van witte onschuld op rottende fundamenten. Tussen muren in verval en afgebladerde verf die nog steeds elke explosie van kleur ongenadig willen intomen. En wij rondlopen met de fantoompijnen van alle ruimtes die ons werden ontzegd en ontnomen. Visionen van liquid space en fortified bubbles. Niemand zal ons horen schreeuwen. We zijn vergeten elkaar te zien, elkaar te horen. Witte ruis is alomtegenwoordig. En het verlangen om hen te begraven. En een wereld in scherven aan mijn voeten. Hallo? Vous m'entendez? Vous m'entendez ou pas? I don't know if I'm coming through. Have you heard of Liquid Spaces? A freedom that is to be community? Freedom, hear me well? Lies in the in-betweens, the margins, it is to say a highly precarious state. In this precarity, our senses were heightened, time widens in an ever-present experience of listening. The space that I call home is always reinventing itself at the border of every listener. Watching the one who watches. No cage of an ideal in mind, we experience what it is to be borderless. To model our own terms for assigning meaning, and thus, become co-creators of our own experience, not just passive subjects to the imposed order. We learn to be more than two places at a time, through osmosis, leaping through four-dimensional walls. It's a place of plurality, of where we decrypt the code. By using the alternate black cubes, we have made weapons of choice, creating non-linear circuitries where the past may as well be the future, decoding old codings and recoding new landscapes of meaning.
Here, we make permanent negotiations. The key word is adapting. There is nothing real as such until we've anchored it and nurtured it through belief and custom. But once we have, it's already elsewhere, escaped. See? It's playful. Through ongoing deconstruction and remapping, we grow. But not in the sense of an evolution towards some ideal climax. We let go the idea of an end or a beginning. It's all here, opening new roads each day. I can't see it now. Drawing in with no conclusions. What we want is to explore new floors. Knowing intuitively when to take and who to leave space for. The only permanence is to change. The rhythm is to break the rhythm. Our systems are frantic jazz and heightened electrical presence. Klaar om te vertrekken. Ik voel dat je meer tijd nodig hebt om jezelf op te rapen, dus we zitten daar even samen en ik geef jou de tijd om te zitten met jouw verdriet. Maar ik vind het steeds moeilijker om niet te vragen over jouw Stockholm-syndroom-tranen. Is dit niet wat we wilden? Witte scherven aan onze voeten? Maar ik stel je niet in vraag. Ik stel je niet in vraag tot we aan de begraafplaats komen en je de woede uit het graf lijkt te hebben overgenomen om vervolgens op mij te gooien. Je steekt een tirade af in een tong die niet de jouwe is, die je je eigen wil maken omdat je niks anders meer kent. Begraaf hen. Begraaf hen, hun taal, hun geweld, hun nonchalante stappen in onze ruimtes, die onze werelden zo overhoop gooien dat we vergeten zijn elkaar te zien, elkaar te horen. Dat we vergeten zijn welke woorden tegen elkaar te gebruiken. Niet die van hen. Nooit die van hen. Begraaf hen. Begraaf hen en vier mee met mij tijdens zomeravonden van dansen. In kleurige kaftans en bloemen in onze haren. See, it's playful. De taal die we ooit spraken, die van zachtheid en herkenning, die van voelen en ruiken en elkaars vingers voorzichtig tegen elkaars huiden. En vier mee met mij. En praat met mij. En zing met mij. In een tong die de onze is.